DorpsTV Achterveld. Allemaal hartelijk welkom, al onze gasten, maar ook onze vrijwilligers. Een aantal lopen met ons shirtje aan en een aantal zijn verkleed. En dat is de leuke mix van vandaag. Het is een hele bijzondere dag. Wij hebben geprobeerd om iets leuks te bedenken. En dat gaan jullie straks meemaken. Kijken of jullie het ook leuk vinden. Als het helemaal goed is, krijgen we ook nog hoog bezoek van wethouder Van Beurden. En meneer Van Beurden is binnengekomen. Goedemorgen, dames en heren. Zeg maar gewoon Erik hoor, dat vind ik zelf het meest plezierige. En als u het goed vindt, schrijf ik dadelijk gewoon lekker even bij u aan. Om een kopje koffie mee te doen. Wij met z'n vieren en Jan Brine zijn de jubileumcommissie, want we hebben een jubileumjaar. Vandaar dat we ook even iets meer aandacht eraan besteed hebben. En jullie zijn dat dit jaar al helemaal gewend. Het jubileumjaar is wel een topjaar en dat is nog lang niet voorbij. Dan zou ik zeggen, allemaal gezellig aan de koffie. Jullie hebben allemaal een lekker hapje gehad. En wat we ook hebben, dat er een aantal gasten van ons deze week jarig zijn geweest. Dus dachten wij dat we daarvoor de gasten die jarig geweest zijn en iedereen die een bruiloftsfeestje of wat dan ook gehad hebben, gaan we even lang zal ze leven zingen. Dus lang zal ze leven, lang zal ze leven. Dames, welkom bij de Zonnebloem. De vraag is van hoe lang doen jullie al mee aan de activiteiten van de Zonnebloem? Nou, ik doe ongeveer al een jaar of 8 zeker mee met alle activiteiten. En die activiteiten die bestaan onder andere uit? Uitjes, uitgaan, dagjes uitgaan. 3 keer in het jaar. Wat? Bingo. Ja. Ja, is ook altijd heel gezellig. En met de kerst altijd een lekkere kerstbrunch. Een jubileumjaar is en dan hebben we allemaal leuke activiteiten. Extra's, hè? Ja. Ja. Wat vinden jullie van vandaag, deze hartstikke leuk. Bijeenkomst? Heel bijzonder. Ja, dat is echt leuk. Het was een verrassing, we wisten helemaal niet wat er zou gaan gebeuren. Maar het is prima verzorgd. Ja. Hartstikke leuk. De dames lopen allemaal verkleed van de Zonnebloem.
De vrijwilligers. Een stukje gedaan. Ziet er allemaal zo leuk uit. Ja. Gezellig samen zijn met z'n allen. Een hapje en een drankje.